Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. In die tijd sprak Jezus tot zijn leerlingen: Ik ben de goede herder. De goede herder geeft zijn leven voor zijn schapen. Maar de huurling, die geen herder is en geen eigenaar van de schapen, ziet de wolf aankomen, laat de schapen in de steek en vlucht weg. De wolf rooft ze en jaagt ze uiteen. Hij is dan ook maar een huurling en hij heeft geen hart voor zijn schapen. Ik ben de goede herder. Ik ken de mijnen en de mijnen kennen mij, zoals de Vader mij kent en ik de Vader ken. Ik geef mijn leven voor de schapen. Ik heb nog andere schapen die niet uit deze schaapstal zijn, ook die moet ik leiden. En ze zullen naar mijn stem luisteren. En het zal worden één kudde, één herder. Hierom heeft de Vader mij lief, omdat ik mijn leven geef, om het later weer terug te nemen. Niemand neemt het mij af, maar ik geef het uit mezelf. Macht heb ik om het te geven en macht om het terug te nemen. Dat is de opdracht die ik van mijn Vader heb ontvangen. Woord van de Heer. Vandaag de zondag van de goede herder. Zo zouden we deze vierde zondag van Pasen kunnen noemen. Want welk jaar het ook is, ook die zondag staat altijd de goede herder centraal in het evangelie. En wellicht om die reden is deze zondag ook roepingenzondag. Daarbij denken we wellicht aan priesters en kloosterlingen en bidden we dat hun schaarse aantal opnieuw zou aangroeien met mannen en vrouwen die goede herders willen zijn voor hun medegelovigen. Maar we zijn fout als we denken dat alleen zij geroepen zijn om goede herders te worden. Want wie of wat we ook zijn, alle worden wij geroepen om dat te zijn. En die roeping kunnen we in alle omstandigheden verwezenlijken. Roepingenzondag gaat niet alleen over pastores en religieuzen. Roepingenzondag gaat over ons allemaal. U en ik, we zijn allemaal christen uit roeping. We zijn geen huurlingen. We zijn geen christen omdat we ervoor betaald worden of omdat we er geld aan verdienen om er beter van te worden. We moeten gewoon goede herders zijn door behoedzaam te spreken en liefdevol te handelen in ons gezin, op ons werk, in onze omgeving, in onze parochie. En dat lukt alleen als we geen problemen zoeken, maar luisterende oren hebben. Als we liefdevol en vredevol met elkaar omgaan. Als we kunnen vergeven en vergeten. Als we willen helpen waar nood is. We moeten ons dus afvragen waar we staan in dit evangelie over de goede herder. Spannen we ons in om zelf een goede herder te zijn? Of zijn we niets meer dan een huurling die geen hart heeft voor zijn medemensen? Een huurling die alleen maar doet of wat hij of zij moet doen. Een huurling die geen verantwoordelijkheid wil dragen. Die zich voor niets of niemand wil inzetten. Behalve als het hem of haar wat opbrengt. Want dat is het enige wat telt voor een huurling. Dat hij dus goed aan betaald wordt. Goede herder zijn, dat is vandaag de dag niet vanzelfsprekend. Immers, er zijn zoveel die in hun eigen leven het allemaal zelf willen uitmaken, zelfstandig willen zijn, hun eigen weg willen gaan, willen denken en doen wat ze zelf willen. Want het is hun leven en niet van iemand anders. En daarom tegenwoordig ook allerlei demonstraties. En dat gaat er niet om menswaardige levensomstandigheden, om een beter salaris voor de minimuminkomens, onderwijs voor je kinderen. Nee, tegenwoordig demonstraties om een visie, om een eigen mening. En of het nou Zwarte Piet is, of dat het tegen de coronamaatregelen is, tegen de avondklok, tegen het vaccineren, tegen het kerkdienst op zondag, tegen de komst van vluchtelingen, tegen bezuinigingen. Soms zijn ze ook voor bescherming van dolfijnen, kippen, varkens, voor een beter milieu. Wist u dat? Officiële demonstraties, 35
officiële grote demonstraties iedere week. En ze worden steeds meer opgeëist, want het is een grondrecht, zo wordt gezegd. Je eigen mening hebben, je eigen weg willen gaan, het is een grondrecht, ongeacht of anderen daarmee worden benadeeld. In ons leven als christenen gaat het niet om mijn persoonlijke grondrechten, maar gaat het erom een goede herder te zijn voor elkaar. En dat leren we van Jezus. En dat was toen al niet door iedereen geaccepteerd. Er waren er toen ook al die vonden dat de grondrechten andere attitudes rechtvaardigden. Jezus werd toch uit de weg geruimd via de kruisdood. Waarom? Omdat hij een goede herder was. Op hem kunnen we vertrouwen in onze pogingen om ook goede herders te zijn. Want goede herder zijn betekent dat je bezorgd bent om het geluk van anderen. Verantwoordelijkheid neemt voor elkaar, zeker voor de zwakste. Elkaar dus kennen, bekend zijn met de zorgen en de nood van anderen. Het is geen vrome idyllische bezigheid, maar een roeping die de harde en moeilijke situatie niet uit de weg gaat en die zich verantwoordelijk weet. Een weg gaan met elkaar zonder egoïsme, zonder je te beroepen op je grondrechten, zonder uitzicht, persoonlijk succes of applaus. Misschien wekt het verbazing, maar we kunnen ons ook spiegelen aan Sint-Jozef. In dit jaar van Sint-Jozef dat de paus heeft uitgeroepen. Immers ook hij werd geroepen om een goede herder te zijn en een weg te gaan die hij niet kende en die hij wellicht dikwijls ook niet begreep. Hij deed geen beroep op zijn grondrechten, maar hij nam het op voor Maria en voor het kind Jezus, de Zoon van God. Paus Franciscus zegt ons dat het goed zou zijn als we Sint-Jozef een beetje meer als onze patroon zouden beschouwen. Net als wij was hij immers een gewone mens die gevraagd werd een goede herder te zijn voor zijn gezin. Dat was heel zeker niet altijd makkelijk, maar hij deed het. Ook voor ons is het niet altijd makkelijk om altijd en in alle omstandigheden goede herders te zijn en mee te werken aan Gods koninkrijk. Een droom van een wereld van liefde en vrede. Daartoe zijn we geroepen. En dan niet alleen op deze roepingenzondag, maar altijd ons hele leven goede herder zijn in navolging van Jezus. Amen.